Het wordt Hossen deze week in editie, want we gaan natuurlijk carnaval vieren. Nou, hoe doe je dat in West-Zeeuws-Vlaanderen? Op maar één plek, in Tulahat. En zoals ik er nu uitzie, zo kan ik natuurlijk geen carnaval vieren. Maar hier hebben ze verschillende verenigingen, zoals de Knoeiers. Die kunnen me aankleden. Nou, hier is het al feest volgens mij. Dus hier moeten ze weten hoe ik eruit moet zien. Stefan? Ja? Hoe ziet een carnavaller in het Ulahat eruit? Ja, niet zo. Hoe dan? Ja, carnavalesk. Kijk maar om je heen. Dus hoe gekker hoe beter? Ja, hoe gekker hoe beter. Alles mag. Alles mag, alles kan. Nou zie ik wel heel veel mensen hier al van jullie vereniging met schmink op het gezicht. Ja, dat klopt. Wil je ook smink? Hoort dat erbij? Ja, dat hoort erbij. Dat moet. Nou, Als je mee wil, dan moet je gesminkt. dan gaan we dat doen. Kom mee. Tot strakjes, hè? Ja, nou, dit is het. Maar goed, mijn gezicht. Maar is het af? Wat vind jij? Is het af? Nee, er kan eigenlijk nog wel... ik mis eigenlijk nog een muts of zo. Ja, iets om het een beetje af te maken. Mutsje, Nog mutsje. een muts. Mutsje, mooi. Ja, stukken beter. Is dit hem? Is dit hem? Ah, dit is het. Ja, dat is het. Hey schat, weet je dat ik heel de nacht dicht bij jou wil zijn? Hey schat, meen je dat? Oh, dat idee lijkt me reuze fijn. Hey schat, weet je dat ik heel de nacht dicht bij jou wil zijn? Hey schat, meen je dat? Oh, dat idee lijkt me reuze fijn. Bram, de eerste in de korte broek. In de korte broek, ja, dat klopt. Vorig jaar had ik die titel en ik heb mijn broek opgeborgen, maar waarschijnlijk zo goed opgeborgen dat ik hem niet meer gevonden heb. Wij horen bij elkaar. Ja. Want wie ben jij? Simba. En ik ben Nala. Nala. Even kijken hoor, hoe we naast elkaar staan. Ik denk heel mooi. Wat denk jij? Ook. Ja. Wat vind je van het carnaval? Ik vind het stoer. Stoer. Ik vind het ook stoer. High five. Yes. Iedereen die ging ja, voor mijn kuiten. Ja, ze zagen een paar prachtige sexy kuiten en dan dachten ze van, die wil ik van het jaar wezen. Ja, ik moest eigenlijk een beetje teleurstellen, maar ze hebben het beeld nog wel van vorig jaar op hun netvlies staan. Hoor. We hebben weer zo'n dorst vandaag, tijd om op te staan. Met een kleine kater toch de kroeg maar ingegaan. Het is al druk hier aan de bar, doe er nog eens twee. Het feest is al begonnen, kom erbij en doe maar mee. Ziet u er prachtig uit. Dankjewel. Beetje eng ook. Beetje eng. Waarom? Waarom? Nou, die boef hier. Ja, die boven is heel eng, maar die heb ik vast, hè? Die loopt niet weg. Wat vindt u ervan? Prachtig. Ja, ik geniet er helemaal van. Fantastisch. Ja, ongelooflijk. Nog nooit zoiets gezien. Beter dan vorig jaar. Echt waar. Waar ligt het aan? Gewoon de sfeer, alles. De originaliteit, de creativiteit. Super. Echt waar. En nou heeft u een behoorlijke, ja, wat is het? Knotsding in uw hand. Nee, dit is een scepter. Dat is in feite de stok waar ik weer de heer over Ulahat. En ja, dan mag ik iedereen, ja, hoe moet ik dat zeggen, iedereen die de verdienst heeft, die de medaille krijgt, die redden we er daarmee. En dat is in feite, kijk, er staat ook een mooie nachtuil op. En ja, zo kennen ze Pens Bram. Ja, feest! De stoet hier in Ulahat zit erop. Ja, jammer genoeg wel. Hoe vind je dat ik het gedaan heb? Ja, geweldig. Ik zou zeggen, kom er gewoon bij volgend jaar en dan hebben we weer een nieuw lid erbij. Nou, wie weet. Dankjewel, hè. Hartstikke bedankt. Joe. Zus. Doei.